Er was eens een wijk in Eindhoven. De Barrière. De Barrière is de beste wijk met een hele mooie speeltuin die al jaren bestaat. In de speeltuin is het nu nog wel een beetje leeg. Maar we bouwen wel veel hutten. En daarmee kun je heel veel leuke vrienden maken. Een van die vrienden is een kabouter. En die kabouter woont in een hut. Zomer en zeggen wel wind, witte kleren aan. En in de winter heeft hij klompen aan. Maar hij is niet het enigste kaboutertje in die tuin. Vanaf het hoogste punt hier in de wijk zie ik elke dag kaboutertjes lopen in de speeltuin. Maar ik geloof niet in kabouters. Wat ik wel hoor en zie, zijn vogels die fluiten en vogels die vliegen. En om nog een keer op die kabouters terug te komen. Ik zou willen dat er hier wat meer kabouters in mijn tuin zaten die mij mee konden helpen. Dit is meer van de afdeling spaaien en spollen zonder trollen. Oh. Eucalypta. Wakker worden. De kabouter houdt van graven. Dat doet hij in de zandbak. Op een dag graafde de kabouter een gat. Richting Aquabest. Om zo uit te komen op het dansfeest. Want hij had geen kaartje. Hij is aan het graven, aan het graven, aan het graven. En op een gegeven moment komt hij bij de lichttoren uit. Er zit een kaboutertje hier in de speeltuin. Ja. Die komt af en toe naar buiten. Ja. En die houdt van graven in de zandbak. Ja. En nou, hij heeft geen kaartje met Aquabest te gaan om dan naar die danceparty te gaan. En daarom gaat hij een gat graven. Oh, en dan komt hij uit. Maar ja, helaas komt hij daar niet uit, dan komt hij uit de lichttoren. He looks around and decides to steal my bike. Met mijn fiets stelen, dat mag helemaal niet. Hij gaat een stukje fietsen. Tot ziens. Hij fietst over de Valsdijk en in de vecht hoort hij een sirene.